Daley Sinkgraven, gefeliciteerd met je nieuwe contract. Heeft het je eigenlijk überhaupt nog verrast dat ze bij je kwamen? Ja, op zich wel, want het duurde al wel een tijdje vanaf de winterstop. Dus toen op dat moment was ik wel verrast, ja. Ja. En, Ja, waarom eigenlijk? ja, gewoon. Ja. Ja, het is niet niks, laten we het zo zeggen. Dus ja, hartstikke leuk. Hoe blij ben jij hiermee? Ja, super blij. Ja, ja. Ja, is het toch een soort van wens die er dan uitkomt? Een soort van droom van, ja, oké, je had een contract, maar dan nog weer dit extra stapje? Ja, dat ik het nu mag verlengen ben ik heel blij mee. En er zijn veel mensen trots, dus dat is leuk. Jezelf ook. Ja. Het gaat volgens mij wel goed. Hoe vind je het zelf eigenlijk dat je ontwikkeling gaat? Ja, sneller dan verwacht natuurlijk. En ja, ik mag niet klagen. Zo is het al net een droom. Dus ja. Ja, hoe had je aan het begin van dit seizoen bijvoorbeeld verwacht dat je ja, eigenlijk een eerste selectiespeler zou zijn? Ja, dat had ik vanaf het begin van het seizoen nooit gedacht. Nee. Want hoe is het eigenlijk gekomen? Want je bent eigenlijk in de winterstop meegegaan naar Portugal. En toen heeft Van Basten eigenlijk gezegd, kom er maar bij. Maar hoe gaat zoiets dan? Ja, ja, meer via de media eigenlijk. Ik heb niet echt gehoord van, ja, je zit er nu echt bij. Maar ja, het ging allemaal natuurlijk. En, ja. Ben jij een echte nummer 10 eigenlijk? Of zit ik dan mis? Ja, ja, ook. Ik kan ook op linkshalf of rechtshalf, maakt mij eigenlijk ook niet uit. Maar ja, ik ben denk ik wel iets aanvallender ingesteld. Ik merk zelf wel heel erg op tribunes, als je internet ook een beetje rondstruint van... Mensen zijn heel erg positief over je. Eigenlijk verwachten ze zelfs wel wat van je. Hoe merk je daar zelf ook wat van? Ja, via social media inderdaad. En ja, ik heb ook nog geen negatieve berichten gehoord. Dus dat is alleen maar mooi. En, Een berichtje gaat van vader Sinkgraven. ja, ook nog eventjes, ja. Hij is nu niet in Nederland, toch? Nee, klopt. Hij is maandag vertrokken naar China. Dus daar is hij nu weer trainer. Baalt hij er niet van dat hij hier er nu bij kan zijn? Ja, baalt hij heel erg van. Ja, Wat zei hij? ja dat hij hartstikke trots was en dat ik het verdiend had. En jammer dat hij er nou niet bij kan zijn. Want hoe is het eigenlijk om een vader te hebben die ook betaald voetbal heeft gespeeld en nu nog ook trainer is in betaald voetbal? Ja, eigenlijk gewoon als een normale ouder. Hij bemoeit er niet heel veel mee met het voetbalgebied. Dus ja, dat is alleen maar goed, denk ik. Nee, dus jij niet extra kritisch? Nee, nou ja, hij is hartstikke trots op me, wat elke vader denk ik zou zijn. Dus ja. Nee, hij bemoeit zich er niet extra mee. Zo van, je moet weer doorzakken of zo, weet ik veel. Nee, hij zegt geen aanwijzingen met voetbaldingen of zo. Dat laat hij aan de trainers over. En dat is ook goed, denk ik.